Welkom allemaal. Vandaag het tweede filmpje over het mercantilisme en ik heb het hieronder in het papimento er nog eens bijgezet. Un sistema economico colonization. Ja, ik hoop dat dat het een en ander ook makkelijker maakt als je bijvoorbeeld meer Spaans of papimento volgt. Nou, daar gaan we het vandaag over hebben. In het vorige filmpje heb ik het al wat meer over verteld, in het algemeen. Nu gaan we wat dieper erop in, op de materie. Nou, de volgende dia graag. Ja, repetition, mercantilisme. Hoe zat het ook alweer in elkaar als we kijken naar wat we het vorige filmpje hebben behandeld? Nou, het moederland probeerde zo rijk mogelijk te worden. Nou, dat is het doel van het mercantilisme. Grondstoffen kwamen vanuit de kolonie naar het moederland. De materia prima. Die kwamen vanuit de kolonie naar het moederland, bijvoorbeeld Nederland. En na verloop van tijd, dat duurde soms tientallen jaren, soms eeuwen, wilde het moederland alle grondstoffen hebben. We noemen dat het alleenrecht. En por ejemplo goud, zilver, specerijen en katoen, maar vanuit Curaçao en bijvoorbeeld Bonaire werden ook zout gehaald, omdat men dat nodig had om vlees en vis te behouden. Dus dat werd ook wel het witte goud genoemd. En dat werd vanuit die twee eilanden gehaald richting Nederland. Ja, dus goud wilde men graag hebben. Men wilde de grondstoffen allemaal naar Nederland halen, bijvoorbeeld in dit geval een katoenbolletje. Na verloop van tijd wilde men alle goederen, dus niet alleen maar één, maar alles. En niet dat andere landen het niet kregen. En dat gebeurde bijvoorbeeld ook bij suiker. Men wilde het alleenrecht op suiker bijvoorbeeld. Of wat ik net vertelde, in het geval van zout, daar wilde men ook het alleenrecht op. Nou, deel 2. Hoe meer goud en zilver, hoe rijker een land. Dat was het idee van het mercantilisme. Dat was het basisidee. En vanuit daar handelde men. Nou, goud en zilver vanuit de koloniën moesten in het moederland blijven. Ja? Dus goud en zilver vanuit de koloniën moest in het moederland blijven. Ja? Dus het mocht niet naar andere landen gaan, niet naar andere West-Europese landen, of naar koloniën van andere landen, Otrapaisnan. Nee, het moest in het moederland blijven. Dat was de basisgedachte van het mercantilisme. En alle nodige grondstoffen, die moest je krijgen uit de koloniën. Dat is weer dat eenrecht dat we net hebben bedoeld. En zo kon je zoveel mogelijk goederen, dingen, kosnan, dingen, broeken, specerijen, zout, hout, verkopen aan andere landen. En dat was het doel, om zoveel mogelijk geld te verdienen. En zo stroomde nog meer goud en zilver uiteindelijk het land binnen. Anders gezegd, samengevat in een overzicht, een resumen. Ja? Het moederland, goud en zilver, dat was het idee, dat je daar rijk van wordt. En dat was het doel, dat het land er beter van werd. Nou, dan had je de koloniën. Die koloniën moesten al hun goud en zilver van het moederland inleveren. Dat ging naar het moederland toe. En dat ging niet vredelievend, natuurlijk, daar werden soldaten bij ingezet. Het moederland dwong de kolonie daartoe. Vervolgens werden andere grondstoffen ook naar het moederland gehaald. Dus andere materia prima, otro materia prima, werden ook naar het moederland gebracht. Waarom deed dat moederland dat nou? Dat is heel simpel. Andere landen, daar die kochten die goederen die in het moederland werden gemaakt. Dus kleding die van de katoen was gemaakt. Zout die vanuit de kolonie was gehaald. Die werden verkocht aan andere landen. En wat gebeurde er dan? Die andere landen betaalden, paga, goud en zilver aan het moederland. Waar er nog meer van dat goud en zilver het moederland instroomde. Ja, dus dat was die basisidee. Het mocht niet weggaan, het goud en zilver uit het land. Het moest vooral naar het land zelf toekomen, naar het moederland. Dat was het allerbelangrijkste. Ja? Nou, hoe probeerden die Europese landen dit nou te bereiken? Wat waren de maatregelen? De medidanan. Nou, ten eerste, men wilde zoveel mogelijk koloniën. Ja? Ten tweede, die koloniën mochten alleen producten van een moederland kopen. En er mochten alleen schepen, vapor heb ik opgezocht, van het moederland worden